Sean teacher úracin. Smisha Katrina. Glúis mi an scol chun da míisdáis, agus ha seach teacher in idir bhiacin. I chéad teacher acim, Mrs. Thompson. Va ishe in cáni fiech. Let me dog and tape back. Hanne! Nurshin, Mrs. Johnson. Chara fuse fis eiche, Cassona vai in Shaw. And fit me kitchen English Shaw. Oh, I don't know what you're saying. Nurshin, Mrs. Norris. Va ishe in cáni a geistach ish in Balcosha. Jean Ciallach Ciallach. Shoot. Tal! Yes! Va Mrs. Plum, Kjarski Ciallach in Tashach. Martin Wagel dinje. Ach, Nurshin. Nurshin, Mrs. Page. Well, va ishe ji doch clumsy. Agus, Mrs. Scott. Va ishe ji doch... Kerst Buenos Aires la classe Arminish Sean Frangus. Jesus petit poise. Canne? Agus an tia Shaw, ha ishe ji doch krachtje. Shalore, nach alien en ishe dinje? Fuse uit de school orde. Geniale Janet Kiel. Ach, varach gershin, de scholaren. Heid ulgoen janoch, maar exemplar. En tia Shaw? Velocity. Jeho meid. Han ik maar levig, skrivig, jalein, litrochig, kjol, kokroch, oh, na bunnichen. Agus Shal Henry. Ha Henry in cáni a giches a chlas. Brisketchen, crisps, Jaffa cakes, agus had the voice teacher rieve. Ja, en verder Shaw. Hij verder kocht me een hule kaal. Shin and pencil lakum se! Nish nul gururi. Ga wie ietjes of zien. Ietjes. Wie je die geschijn. Ha ho annoying. Alles huig om een scanjo. En bij de keer klink on the room and Ray, origami, klaar uit de een, klaar uit de ja, klaar uit de drie, klaar uit de keer. Martin va klasse schach. Kenne de has je fabrik in een Jew. Smashin. Od een Jew. Ha messig litrig jakin. La da kiet fachlen. Kjarste hula dinje, dulak in his jach. Agus 10 minutes in detention or some gach fed cab. Smaak wel sin shachet. Am junior in ish. Wie mis ik hier a class. Dierach er some big and fosh ein gonna kreter in jonach ashin. Gaan jou meer zo'n kus unje en gas kalderue. Is nog glach, Michael. Vemi kitchen en shaw wie Ciallach. Nach een? Klaar uit neget de 8, klaar uit neget de 9, klaar uit de kiet, als je een voor de